Nou ja, als ik gewoon logisch, rationeel redeneer, heeft Leeuwarden heel weinig kans, is mijn inschatting. Ja, in alle eerlijkheid denk ik dan dat er geconcentreerd wordt op één basis. En dat zal een Volkel zijn. De Veensje maat 1 miljard euro bezuinigen op een budget van een dikke 8 miljard euro. En dat betekent dat er drastische ingrepen die worden matten. Het zucht er heel iets meer naar uit dat dat ten koste gaat van de vleerbasis in Ljouwert. Dat meldt Joetik de Telegraaf. De krant schreeuwt over een vertrouwelijk conceptplan van het ministerie. Daarin staat dat er minder naar gevluchtsvliegtuigen onskaft worden. Eén vleerbasis zou dan nog oerblijven en dat is Volkel. Vanuit Brabant vertrekken ook alle vluchten, bijvoorbeeld in de richting van Afghanistan, om daar personeel en materieel naartoe te vliegen. De luchtverdediging is er al gestationeerd. Er is al een Squadron F-16 gestationeerd. Er wordt al geconcentreerd op Volkel. Dus het is logisch dat dat het hart wordt van de luchtmacht. Een ander belangrijk argument, maar dat zal de regering waarschijnlijk niet kunnen gebruiken, is dat bij de vliegbasis Volkel Amerikaanse nucleaire wapens zijn gestationeerd die door Amerikaanse militairen worden beveiligd. En ik denk niet dat de regering zal besluiten om die atoomwapens plus de Amerikaanse beveiliging naar Leeuwarden over te hevelen. Het tegengaan van de vleerbasis zou een grutte klap voor de werkgelegenheid niet in Friesland budgetten. Net al in de 1200 mensen bij de vleerbasis zouden haar werk verliezen. En in de indirecte werkgelegenheid zouden nog eens 1200 baan verlengen. Ik had er wel zwaar voor, als je zo'n grote werkjouwer hier hebt. En nou, je weet soms hoe het in Den Haag gaat met het schrappen van baan. Er wordt soms ruzieloos en pennenstreekses. En daar heb ik wel zwaar voor. Minister Hillen van Defensie maakt het in maart bekend of de basis al of net open blijft.